We maken ons op voor het jaar 2024. Het jaar 2024 waar wij, zoals al gezegd is, teruggaan naar de tent. Het jaar waar nieuwe dingen gebeuren. En als het allemaal geweest is, dan is ze hier. Wel is ze zinnen. Aandacht voor ons nieuwe trio. Terug, naar de tent toe. Het jaar is nog geen lang genoeg geduurd. We gaan terug, naar de tent toe. Verder weer een lang weer op terug. We duren nooit een uur vermanen en dan zien we met z'n allen heen. We zongen strakjes met z'n drieën samen en allebei de stemmen zien op één. Vanavond is het voor de jong zoiets zien we Gruuëtste mens. Welkom die Wuilus prins. Maar het kan allemaal goed. Ja, wat vet, veel een goeie avond! Wat hebben we de afgelopen weken toch mensen van de gek gehouden? En wat heb ik ervan genoten? We gaan terug naar de tent dit jaar. Maar dat doen we samen met onze residentie. Die hebben al een kerstkaartje van ons gekregen. Café de Sport! Ja, we gaan er een geweldige gekke morgen van maken. Mino Ovend kan al nummer stuk. Nou morgen nog. Voor dit trio, de allereerste en verdiende Venlose Drinklap. Probeer. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja, en de laatste, dan ben je gewoon ietsjes harder. 1, 2.